Deze video wordt u aangeboden door Regenfibre en Shubi Reizen. Filip, je verliest hier met 3-1. Hoe kijk je terug op deze wedstrijd? Ja, we wisten van tevoren dat het een hele moeilijke wedstrijd zou worden. De eerste helft denk ik, met name de twee goals vlak voor rust. Ja, eigenlijk is het dan al gespeeld, hè? Terwijl wij... de eerste helft, ik vind dat wij het eigenlijk niet goed hebben gedaan bij balbezit. En dat is wel jammer. We hadden best wel goede plannen. En ik vond dat Excelsior ook wel ruimte liet om ons te laten voetballen. En daar waren we wel wat met elkaar over teleurgesteld in de rust. Dat we los van de goals, maar dat we het gewoon bij balbezit de bal te snel kwijt waren. En Excelsior heeft daar heel goed op geanticipeerd. En die scoorde bijna elke keer uit omschakelmomenten. En dat was wel een heel zuur. En eigenlijk is het na 45 minuten gedaan. Neemt niet weg dat wij de tweede helft ons toch wel hebben herpakt. En als je dan met elkaar in de rust dingen doorspreekt van wat ging goed, wat kan beter. Maar je moet ook reëel zijn dat dit Excelsior op dit moment voor DOS te sterk is. En dat we gewoon op 0-0 weer beginnen en kijken of we een goede tweede helft neer kunnen zetten. Dat hebben we gedaan. We hebben weinig kansen meer weggegeven. We hebben zelfs nog een doelpunt gemaakt. En natuurlijk heeft Excelsior de buit hadden ze min of meer binnen. Dus dat wordt altijd ietsjes minder. Uiteindelijk een verdiende nederlaag. Wat we onszelf kwalijk kunnen nemen is dat we bij balbezit gewoon niet elke keer heel goed hebben gedaan. En daar had ik wel iets meer van verwacht. Uiteindelijk een verdiende nederlaag. In de beginfase kwamen jullie misschien toch wel goed weg. Excelsior creëerde best wel wat kansen. Vond jij ook dat jullie goed wegkwamen? Ja, zeker. Want je kunt binnen 5 minuten kun je achterstaan met 1 of 2-0. En die bal van Joran Pot was natuurlijk een hele grote kans. Die op die paal schoot, nog een balletje op de lat. En daar hebben wij gewoon los van keihard werken, hebben we daar te weinig tegenover gezet. De ruststand was echt wel verdiend. En dat is eigenlijk het enige jammere. Alleen als je nu kijkt in de kleedkamer, er is geen teleurstelling. Hè. Je moet uit naar Excelsior. En Excelsior is gewoon een van de betere ploegen, zo niet voetballend de beste ploeg in de hoofdklasse. En wij moeten daar met een hoop arbeid moeten wij daar wat tegenover zetten. En soms is dat niet voldoende. En vandaag was arbeid niet voldoende. Je gaat met 3-0 achterstand de rust in. Hoe kun je de jongens weer oppeppen om ze toch nog een mooie en goede tweede helft te laten spelen? Ja, goed, dat is altijd moeilijk. Kijk, als je 3-0 achter staat, dan weten die jongens ook wel dat de tweede helft dat in principe gespeeld is. Dus daar kun je wel heel erg moeilijk gaan zitten doen. Dan moet je gewoon zeggen van, jongens, deze wedstrijd moeten we gewoon positief benaderen en elkaar blijven helpen. Geen domme kaarten pakken, geen blessures oplopen en proberen punten te pakken van de ploegen die bij ons in de buurt staan. Dat zijn een stuk of 6-7 ploegen. Ja, daar zul je de punten van moeten halen. Uit naar Reizen is voor ons een ploeg waar je één keer in de 10 wedstrijden een keer punten kan halen. Dat weet iedereen. En als het dan 3-0 is bij rust, dan hoef je geen gekke dingen meer uit te halen. Dan is het de koppen bij elkaar steken en proberen een goede tweede helft neer te zetten. Volgens mij is dat wel aardig gelukt. Daar mogen we ook zeer tevreden over zijn. En we hebben aangegeven dat we gewoon de tweede helft willen winnen. Dus 1-0 is uiteindelijk de tweede helft. Helaas gaat de wedstrijd in dit geval over twee helften. Maar gezien de situatie waarin DOS zit, wij hebben gewoon een moeilijk seizoen. Heeft ook gewoon met de breedte van de selectie te maken. Heeft met beleid te maken. Dus dat is ook geen enkel probleem. Daar hebben we mee te maken. En ik denk dat wij het naar behoren gewoon doen. Dankjewel voor de interview. Nog heel veel succes in de resterende wedstrijden. Dankjewel, jullie ook. Deze video werd u aangeboden door Regenfibre en Shubi Reizen.